Even voor je zee, dat wanneer zij in die berg staan, Moenie waarin in ja, want die 40 Jezus staan samen met jou, waar hij bezig is om een woorden weer te laten gebeuren, ja. Zo laat ik het herhaal, wanneer zij in de berg staan, waar je familie en vrienden jou de leger die jou heeft, moet zij gereed staan om die Heere alleen te aanbidden, zodat wonderwerken kan gebeuren. Zo, ik wil voor jou zeggen, wanneer die bedel de heavy raakt, moet je opgeven, want die koning staan gereed om jou stormstil te maken. Zo staan vast in geloof, zodat die Heere wat ik dien, wat mij geholpen heeft, van die begint door die vandaag, om je strijd en problemen te willen minuut uit je leven, zodat zij die Heere voelen kan dienen.